Did you show me what's going to happen? Yeast, quiet, Torrison. Shh, she eats in gan or tongue more. You want to catch the tinnipin when Achik done a kick bake? She necros and scrissel. She had to yin an ish. Oi, hick of a ration shaw. Oh, says if Henahan, can I come me ho around? Hamid oversuck duich. Shaw. Wiener Polish, you know, rip me in. And you could you Polish? Mag it be Essen? Do you know if some beats? I eat some. Ik is China, I guess finding China future of East Yang. Shall you hear Misha? Stel je huurt niet. Ja, ga je fast grad. Gloria show. En could you go neck and Doris? Jay, Daniel. Like touch me rave. Starke go in a Porsche hound. Malika Misha show. Thank you, Mr. Shaw. Haia gra, Jay haia giri. Is niet jullie een fijne stuk een gang actief? Hashin voor show could you? En net je tjena stjach is een beetje aan te gaan. Weem je beperkt in startig. Ach, mijn vader zit niet doen en zo. Ik is in een stjach. Je geen zin, haast je weer geen. Kerst, ik ga het doen. Droch en hem een fijnste kaarsnak. Shell, kleine kloefbal kosje. Oké, weem je de fijne bal. Kerst, en daar natuurlijk. Kurt drag en de hutressen. Shell. Ha, als je maar ach. Kun je niet? EM, hoe vaak kan de torschoek M, B, F, I P. I beg, fat peg. 4 minutes, hashin tram. Yeah, sure. Shock here. Kerst, this is doing. Aye, en sinne kusje, ik een triplets en beat. En we doen een mannen hier. I We go. doen een tronek hier. I go. Wie show trippers. Go. Oké, kerst koken. We show first. Oké. Dus we voor goed, niet voor de veel. Oké, we koken. Kerst de Zo, je gaat het wel. Rocken, catch and roll. Hammy Dooley, 5 feckle arm. Oh, fine shot. Amadan, fire. We rocken. En er is een geus. Quiet and Doris. Ha Eidarash. And da Amadan. Like touch me rave. Wel shenanigans again. Eltegang Akmsa, Shisha, a Vosh of Gore, can you future and Starsha Ganesh have you're fired?